Daantje, wat moet dit een fantastische avond voor jou zijn? Ja, ik heb er geen woorden voor. Ik begin ervan te stotteren. Het is genieten. Dit is echt genieten. Echt waar. Het begon natuurlijk al helemaal goed met Wolter Kroes. Ja, dat is een kroon op de avond. Een kroon op de hele bloed, zweet en tranen voor mij. Met zo'n, het is een kleine man, maar het is een grote naam om daar gewoon mee op te komen. Gewoon. En dan vanaf de trap, weet je wel. Vanaf zo'n mooi decor van bloed, zweet en tranen. Wat wil je nou nog meer? Dat is toch top? En het klikte ook wel tussen jullie tijdens het optreden, toch? Ja, maar ik ken Wolter al een poosje. En dan wordt het ook allemaal nog bekroond met een 7.6. Was het, oh ja, een 7.6. Nou, dat was helemaal geweldig, ja. Persoonlijke, ja, toppunt nu, tot nu toe. Ja, dat was mijn topscore, ja, van al deze weken, ja. Dan kom je binnen met een wildcard. Dat had ik helemaal nooit even niet verwacht natuurlijk. Want je gaat eruit en dan denk je, nou, ik ga elke vrijdag naar mijn collega's zitten kijken. Genieten, een stukje kaas erbij, een biertje, een barcootje, een colaatje. Verschillig. En dan krijg je een wildcard. En dan sta je nu al een paar weken gewoon achter elkaar in de show. En dan met de topscore van 7.6. Dat is helemaal geweldig. En de jury was ook heel positief. Alle punten die je eigenlijk moest verbeteren, heb je gewoon verbeterd. Wat kunnen we eigenlijk volgende week nog verwachten? Ik hoop dat die lat een beetje hoger komt. Dat zal wel natuurlijk, want je gaat naar een van de laatste shows natuurlijk. En dan ga je oefenen. En aan die punten denken die ze vanavond weer hebben gezegd. Je mag geen terugval krijgen natuurlijk. Je moet niet denken, oh, ik ga het even achteroverleunen. Het is een wedstrijd en daar moet je wel voor gaan natuurlijk. Maar het is eigenlijk een wedstrijd met hart en ziel, weet je. En als je je hart en ziel gebruikt in het Nederlandse lied voor het Nederlandse volk. Ja, wat wil je daar nog meer? Gewoon je ding doen, dan komt het goed. Hoop ik dat het goed komt. Nou, in ieder geval, ga genieten van deze fantastische avond. Ik heb weer van je genoten en graag tot volgende week. Dankjewel, lieve schat. Tot volgende week. Doei.